Als je Nederlands spreekt, kies dan voor de ballon met Nederlands. If you speak English, please choose the English balloon. Kids Web Internet. Kies hier met wie je wilt spelen. Mam, wil jij met me spelen? Slompy, je bent een lieve jongen. Mama moet het huis schoonmaken. Ga maar even ergens anders spelen. Denk erom, ga niet naar het lab van papa. Weet ik. Het vliegt. Hé, wat is dat? Wat is dit? Het lijkt wel een vliegtuig. Eens even kijken. Ik ben een piloot. Je bent nu op 95 graden oosterlengte en 20 graden noorderbreedte. Het vliegtuig vertrekt naar de internetwereld. Oh, wat gebeurt er? Ik kan er niet uit. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, go. We naderen nu de internetwereld. Internetwereld? Waar ben ik? Ik wil naar huis. Mijn programma heeft geen kaart om naar huis te gaan. Je kunt dus niet naar huis. Dus ik moet hier uitstappen en wat gaan rondkijken? Wat een vreemde plek. Wie ben jij? Hoe durf je in onze wereld binnen te komen? Ik ben Slompy. Ik heb per ongeluk het vliegtuig van mijn vader gestart. Dat heeft me hier naartoe gebracht. Nou kan ik niet naar huis, omdat het vliegtuig geen kaart heeft. Omdat je toegeeft dat je fouten hebt gemaakt, wil ik je wel proberen te helpen. De delen van de kaart die je nodig hebt om naar huis te gaan, zijn verborgen in elk hoekje en gaatje in de internetwereld. Je moet overal goed zoeken voordat je weer naar huis kunt. Maar ik ben nog nooit in de internetwereld geweest. Hoe kan ik de kaart dan vinden? Ik geef je deze takenbox. Volg de aanwijzingen op en je zult de map vinden. Als je het niet meer weet, kun je naar internet gaan en er wat meer over leren. Ik ga naar de internetwereld. Maar ik ga zo langzaam. Je niet druk. Ik help je wel. Je hoeft niet bang te zijn. Oké, laten we gaan. Is dit de poort om in de internetwereld te komen? Ziet er heel spannend uit. Laten we naar binnen gaan.
Oei! Als je de internetwereld wilt binnengaan, moet je alle hardware-onderdelen voor een netwerkverbinding vinden. Dan moet je een accountnummer bij de ISP-gever aanvragen. Dat is de internettoegangsprovider. Je moet ook het modemvliegtuig vinden. Daarna laat ik je binnen. We hebben niet alle hardware-onderdelen gevonden. Laten we eens kijken wat voor soort hardware we moeten samenstellen. We hebben een monitor, een host, luidsprekertjes, een toetsenbord, een muis, een modem en een telefoonstekker. Een heleboel dus. La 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 la. Ik kan geluiden en muziek weergeven. Ik ben een monitor. Ik ben er in verschillende afmetingen. 14 inch, 15 inch, 17 inch en zelfs groter. Ik ben het meest bewegelijke onderdeel. Met mij kun je de computer veel gemakkelijker bedienen. Ik kan Windows 95, 98 en 2000 gebruiken. Als je me met internet wilt verbinden, moet je een netwerkinterfacekaart samenstellen en een browser. Internet Explorer of Netscape. Ik ben de telefoonstekker. Als de computer verbonden is met de modem en de modem met mij, kun je thuis online gaan. Ik ben een vertaler en ben met de computer en de telefoonlijn verbonden. Zonder mij zou je er niks meer van begrijpen. Hoe groter mijn VPS-getal, des te sneller ik ben. Ik kan gegevens in de computer invoeren. Wow! Alles is aangesloten! Ik ben een modem, hoe kan ik je helpen? Ik wil de internetwereld binnengaan. Help je me? Ik heb een verbindingsspel. Als je wint, verander ik in een vliegtuig om je te helpen. Ik ben dol op het spelen van spelletjes! Dit zijn allemaal hulpmiddelen die nodig zijn om verbinding met het internet te maken. Een computer, een modem en een telefoonlijn. Als je de computer met de modem verbindt en dan de modem met de telefoonlijn, kun je het internet opgaan. Klik op elke toverbal om naar de verschillende hulpmiddelen te gaan. Je kunt kiezen welke hulpmiddelen met elkaar verbonden moeten worden. Klik dan op de OK-knop. Fantastisch! We hebben een modemvliegtuig! Ik wil graag de internetwereld in, dus zou ik graag een ISP-accountnummer bij je willen aanvragen. Dat is geen probleem. Vul gewoon deze informatie in. Oh, ik weet niet hoe ik woorden moet typen. Help je mij? Natuurlijk. De gebruikersnaam mag niet langer zijn dan 8 letters. We zijn er helemaal klaar voor. Yeah.
Hier is je ISP-accountnummer, een internetinstallatie-CD-ROM en je e-mail-accountnummer. Leg ze weg. Dit helpt je de internetwereld binnen te komen. Dank je. Geef me je ISP-accountnummer op de CD-ROM. Ik help je met het maken van de verbinding. Maar je moet je accountnummer en wachtwoord invoeren. Slompy, geef me de lijst en de CD-ROM die je van de ISP-geest hebt ontvangen. Ik help je het accountnummer en het wachtwoord in te typen. Ik weet dat je me gaat helpen. Alles is klaar. Je kunt nu naar binnen. Eindelijk kunnen we de internetwereld binnengaan. Joehoe! Er zijn zoveel huizen. Waar kan ik de kaart vinden? Let op, er is een nieuwe taak in de takenbox. Zorg ervoor dat je de kaart in de browserwereld vindt. Laten we gaan. Hallo, dit is het e-mailcentrum. Dit is gemaakt om e-mails te verzenden en te ontvangen. Nou, in de internetwereld heb je niks aan mij. Je bent te langzaam. Kijk maar. Een wachtwoord voor je mailbox kan je persoonlijke informatie beschermen. Welkom. Dit is het e-mailcentrum. Je kunt hier e-mails versturen en ontvangen. E-mail is echt ongelofelijk! Ik ben onoverwinnelijk. Hey, ben je er weer? Weet je zeker dat je het spel wilt verlaten? Nee. Hier kun je de huidige taak zien. Klik hier om je taal te kiezen. Klik hier om het achtergrondgeluid aan te passen. Klik hier om de kaart te zien. Je kunt overal naartoe gaan door er gewoon op te klikken. Klik hier om te zien hoeveel delen van de kaart je al hebt gevonden. Klik hier als je wat meer over het internet wilt weten. Klik hier om het spel te verlaten.
overzicht van de internetwereld. Dit is de browserwereld. Hier kun je door de hele netwerkwereld surfen. Ik houd wel van surfen op het internet. Piramides zijn de graven van de oude Egyptische farao's. Wauw, jij weet veel. Dank je. Dit heb ik allemaal op het internet geleerd. Ah, wat is dat heet? Wegwezen! De Chinese muur. Fantastisch. Ik heb altijd al gedroomd over de Chinese muur. Maar ik loop te langzaam. Ik had nooit gedacht dat mijn droom in de internetwereld zou uitkomen. Op het internet kun je gemakkelijk de hele wereld bereiken. Oude geest, ik wil graag een kaart vinden, zodat ik naar huis kan gaan. Help je me? Natuurlijk! Gebruik deze browser om een kijkje te nemen op de vliegtuigwebsite. Dan kun je de kaart vinden. Fantastisch! Blijf rustig! Je moet het goede websiteadres kiezen, anders kom je er niet in. Geen probleem. Ik zal je de vraag laten zien. Kies het juiste websiteadres.
Dat is goed. Ik kan echt de kaart vinden met alleen het websiteadres. Maar is het alleen maar een hoekje van de kaart? Heb ik je niet verteld dat de kaart is verspreid over de internetwereld? Maak je geen zorgen. We vinden de rest van de kaart heus wel. Klik nu op de downloadknop om deze kaart te downloaden. Wow! Ik heb een deel van de e-kaart. Ik ben de zoekmachine. Ik kan je helpen elke informatie te vinden die je maar wilt. Je hoeft alleen maar de woorden in te voeren die je zoekt. Ik wil graag naar muziek luisteren. Geen probleem. Mam! Echt mooie muziek! Niet te geloven! Een makkie! Je kunt niet alleen naar muziek luisteren op het internet, maar ook een concert organiseren. Ik ben de browser. Ik kan je helpen grote hoeveelheden informatie te vinden. Hey, blij je weer te zien. Met de browser kun je overal naartoe gaan. Maar je moet het goede websiteadres kiezen voordat je naar binnen kunt. Ik wil het graag aan je laten zien. Dat is goed. Cool. Hallo, dit is het e-mailcentrum. Dit is gemaakt om e-mails te verzenden en te ontvangen. Laten we mevrouw e-mail vragen of ze ons wil helpen. Mevrouw E-mail, ik wil graag een e-mail naar Kluns versturen. Dat is geen probleem. Het e-mailcentrum is speciaal gemaakt om e-mail te versturen en te ontvangen. Geef me eerst even je e-mailadres. Mijn e-mailadres is sloompie@mail.net. Nu kun je de e-mailbox gebruiken om je e-mail te versturen. Hoe kan ik mailen? Laat me je helpen. Kies nu het juiste e-mailadres. Typ
dan hierin wat je aan Kluns wilt vertellen. Ik kan je helpen met het intypen. Ik wil deze kaart ook naar Kluns versturen, zodat hij ook weet wat voor kaart het is. Dit is de bestand invoegen knop om bestanden in te voegen. Je kunt de kaart zo met je e-mail meesturen. Klik nu op de verzendknop om je e-mail te versturen. Wauw, het mailtje is verstuurd. Maar wat gaan we nu doen? Een beetje rondlopen. Ik ben onoverwinnelijk. Ah, help! Mevrouw E-mail, wil je me helpen met het ontvangen van een e-mail? Oké, we gaan je postvak in controleren. Het is van Kluns! Beste Sloompie, ik heb een deel van de kaart gevonden. Ik stuur het nu naar je toe. Mijn vriend Grote Mond heeft een ander deel van de kaart. Hij is binnenkort jarig. Stuur hem een verjaardags-e-kaart, dan geeft hij je de kaart wel. Ik hoop dat je weer snel terugkomt. Kluns is een aardige kerel. Ik heb er weer een deel van de kaart bij. Waar kan ik een e-kaart naar Grote Mond versturen? Vind de oude geest om je in de browserwereld te helpen. Wereld. Hier kun je door de hele netwerkwereld surfen. Hey, ben je er weer? Waarmee kan ik je helpen? Ik wil graag een e-kaart versturen. Om een e-kaart te versturen, moet je naar de kaartwebsite gaan. Gebruik eerst de zoekmachine om een kaartwebsite te vinden. Kies nu het trefwoord waarnaar je op zoek bent. Je hebt het gevonden! Klik erop, dan kunnen we naar binnen gaan. Gefeliciteerd! Nu ben je in het internet e-card centrum. Kies nu welk kaartje je wilt versturen. Kies nu het e-mailadres van de ontvanger. Kies maar. Typ nu je boodschap in. Ik help je wel even. Alles is ingevuld. Klik nu op de verzenden knop om je kaartje te versturen. Het kaartje is verstuurd naar de ontvanger. Ik hoop dat Grote Mond mijn verjaardagskaartje zo snel mogelijk ontvangt.
Hallo, dit is het e-mailcentrum. Dit is gemaakt om e-mails te verzenden en te ontvangen. Welkom, dit is het e-mailcentrum. Je kunt hier e-mails versturen en ontvangen. Mevrouw E-mail, wil je me helpen met het ontvangen van een e-mail? Oké, we gaan je postvak in controleren. Het is van Grote Mond. Beste Sloompie, bedankt voor je verjaardagskaartje. Ik stuur je mijn deel van de kaart. Ik hoorde dat de schilder Picasso ook een deel van de kaart heeft. Je kunt hem waarschijnlijk vinden in de chatroom, omdat hij daar altijd is. Succes! Ik heb er weer een deel van de kaart bij. Vergeet niet dat we Picasso in de chatroom moeten vinden. Dit is de ontmoetingsruimte. Luister eens naar me. Hier kun je een internationale ontmoeting hebben zonder dat je naar het buitenland hoeft. Je kunt elkaar zelf zien. Hoi, dit is het Nieuwsgebouw. Dit is een groot netwerkplein. Hier kun je lid worden van nieuwsgroepen, informatie zoeken en zelfs brieven met je ideeën naar anderen versturen. Dit is de chatroom. In deze ruimte kun je met je internetvrienden over een heleboel dingen kletsen. Ik heb een heleboel vrienden in de chatroom gemaakt. Hallo, meneer de chatroombaas. Kent u Picasso? Picasso? Hij komt hier vaak kletsen. Nu is hij in de kunstchatroom. Hoe kan ik hem vinden? Waar is Picasso? Kies één van de drie woorden. Eindelijk heb ik Picasso gevonden. Maar hoe kan ik met hem praten? Laat me je helpen. Picasso, hoe gaat het? Ik heb gehoord dat je een deel van de kaart hebt. Kun je dit aan ons geven? Ja, natuurlijk. Maar hoe kan ik het aan je geven? Mail het naar dit adres. Sloompie@mail.net. Niet vloeken in de chatroom. Anders word je eruit gegooid. Ik vind het leuk om met anderen te praten en dan net te doen alsof ik een mooie vrouw ben. Als je met anderen wilt praten in de chatroom, moet je snel kunnen typen.
Pokémon. Hé, hey, wat is dat? Dit is ICQ, een communicatiemiddel. Hiermee kunnen mijn vrienden me op het internet bellen. Vroeger konden mensen alleen maar in dezelfde ruimte met elkaar praten. Maar tegenwoordig kun je dankzij het internet overal met je vrienden praten, waar in de wereld je op dat moment ook bent. Dit is het e-mailcentrum. Dit is gemaakt om e-mails te verzenden en te ontvangen. Mevrouw e-mail, wil je me helpen met het ontvangen van een e-mail? Oké, we gaan je postvak in controleren. Het is van Picasso. Beste Slompie, dit is die kaart die je wilt hebben. Ik heb maar één deel. Ik hoorde dat er wat informatie over die kaart is in het nieuwsgebouw. Je kunt daar even rondkijken. Succes ermee. Ik ga weer naar de chatroom. Tot ziens. Hoera! Ik heb er weer een deel van de kaart bij. Laten we naar het nieuwsgebouw gaan. Hoi, dit is het nieuwsgebouw. Dit is een groot netwerkplein. Hier kun je lid worden van nieuwsgroepen, informatie zoeken en zelfs brieven met je ideeën naar anderen versturen. Nieuwsgroepen zijn het onderwerp van discussie op het netwerkplein. Je kunt je aanmelden voor onderwerpen waarin je geïnteresseerd bent en je mening doorgeven. Laten we het aan de nieuwsgeest vragen. Nieuwsgeest? Ik hoorde dat er een kaart in dit gebouw is. Help je me deze te vinden? Ik heb een heleboel informatie die gemakkelijk is ingedeeld. Kies de juiste nieuwsgroep, dan laat ik je binnen. Dit heeft niets met de kaart te maken. Dit heeft niets met de kaart te maken. Dat is goed. Ik laat je nu binnen om hem te vinden. Wauw, wat een boel artikelen. Dit is een deel van de kaart. Bovendien veilt de webshop een ander deel van de kaart. Reageer snel. Het adres is www.kopen.nl. Ik heb nog een deel van de kaart. Volgens het artikel heeft de webshop ook een deel van de kaart. Yippie! Laten we naar de webshop gaan. Het lijkt erop dat we naar de browserwereld moeten gaan en de oude geest opnieuw om hulp moeten vragen. Ik ga een mailtje versturen.
Dit is de browserwereld. Hier kun je door de hele netwerkwereld surfen. Deze woorden worden de URL genoemd, ofwel het websiteadres. Je kunt overal in de wereld naartoe gaan. Je hoeft alleen maar het juiste websiteadres in te voeren. Echt ongelooflijk! Als je het niet gelooft, moet je maar eens op de wereldkaart klikken. Hier zijn we weer. Je bent altijd welkom. Ik wil je altijd helpen. Dit keer wil ik naar de webshop gaan. Je moet nu weer het goede websiteadres kiezen. Dan laat ik je weer binnen. Ik laat ze je zien. Nee, dit adres is fout. Dat is goed. Ja, de webshop velt een deel van de kaart. Klik op de kopenknop om het te kopen. Nadat je erop hebt geklikt, mailt de webshop het zo snel mogelijk naar ons. Waar gaan we nu naartoe? Laten we wat rondkijken. Hallo, dit is het e-mailcentrum. Dit is gemaakt om e-mails te verzenden en te ontvangen. Nou, in de internetwereld heb je niks aan mij. Je bent te langzaam. Kijk maar. Mevrouw E-mail, wil je me helpen met het ontvangen van een e-mail? Oké, we gaan je postvak in controleren. Het is van de webshop. Beste Sloompie, hoe gaat het? Deze kaart heb je gekocht bij de webshop. Ik hoop dat je onze website nog eens bezoekt. Webshop. Ik heb er weer een deel van de kaart bij. De kaart is nog niet compleet. We moeten dus nog meer delen gaan zoeken. Dit is de ontmoetingsruimte. Luister eens naar me. Hier kun je een internationale ontmoeting hebben zonder dat je naar het buitenland hoeft. Je kunt elkaar zelf zien. Weet je dat we hier een internationale bijeenkomst kunnen houden? Ik heb gehoord dat we hier met onze internetvrienden kunnen praten. Je
internetvrienden over een heleboel dingen kletsen. Welkom, wat kan ik voor je doen? Ik wil graag de chatroom binnengaan, omdat iemand naar me op zoek is. Oké, kom binnen. Ik zie hem. Picasso wacht hier op me. Geest, jij kunt sneller typen dan ik. Wil je me helpen? Oké. Picasso, zoek je me? Ik heb een goed nieuws voor je. In het ontmoetingscentrum kun je een antwoordzoekspel spelen. Degene die wint, krijgt een deel van die kaart als beloning. Fantastisch! Als we winnen, komt Slompy naar huis, hè? Bedankt! Kom op, laten we er naartoe gaan. Dit is de ontmoetingsruimte. Luister eens naar me. Hier kun je een internationale ontmoeting hebben zonder dat je naar het buitenland hoeft. Je kunt elkaar zelf zien. Laten we de beheerder om hulp vragen. Hallo meneer de beheerder. Kun je me vertellen hoe ik de kaart kan vinden? Om de kaart te krijgen moet je naar onze bijeenkomst gaan. Je kunt op iedereen klikken die erbij aanwezig is. Degene die je kiest gaat dan iets vertellen. Controleer of de woorden juist zijn. Als je de juiste keuzes hebt gemaakt, krijg je van ons de kaart als beloning. Als je denkt dat ze goed zijn, klik dan op het vinkje. Als je denkt dat ze fout zijn, klik dan op het kruisje. Je hebt gelijk. Als je internetvriend jou een uitnodiging stuurt voor een bijeenkomst, kun je hem onmiddellijk zien. Je hebt ongelijk. Je moet je ouders om toestemming vragen. Alleen als zij het goed vinden, kun je naar de bijeenkomst gaan. Je hebt gelijk. Het versturen van e-mail gaat langzamer dan luchtpost. Je hebt gelijk. Als je informatie op het internet gaat downloaden, moet je altijd eerst het antivirusprogramma gebruiken. Je hebt gelijk. Wij kunnen met onze internetvrienden kletsen in de chatroom. Je hebt gelijk. Een websiteadres is eigenlijk een e-mailadres op het internet. Je hebt gelijk. Zonder een modem te gebruiken kun je online gaan door alleen maar een telefoonlijn te gebruiken.
je hebt gelijk. Je kunt je kennis enorm vergroten door pagina's te bezoeken die eigenlijk ongeschikt zijn voor kinderen. Je hebt ongelijk. Kinderen mogen geen pagina's bezoeken die ongeschikt voor ze zijn. Je hebt gelijk. Gefeliciteerd. Je antwoorden zijn juist. Je hebt de kaart gewonnen. Hier komt ie. Nu heb ik alle delen van de kaart gewonnen. Maar de kaart is in stukjes. Oh, wat kan ik nu doen? Maak je geen zorgen. Je kunt het stukjes in elkaar spel spelen om de stukjes in elkaar te zetten. Als je op twee stukjes klikt, veranderen ze van plaats. Vandoor. Sloompie, omdat je een heleboel hebt geleerd in de internetwereld, word je één van onze leden. Ik geef je nu een nieuw pak met een internetsymbool erop. Wauw, ik zie er te gek uit. Ik ben een super internetslak. Geest, dank je. Je hebt me geholpen de kaart te vinden. En ondertussen heb ik een heleboel over internet geleerd. Jij bent voor altijd mijn vriend. Geen dank. Wees een aardige jongen. Maak geen problemen meer. En vergeet me niet een e-mailtje te sturen. Hebben we de kaart! Nu is het echt tijd om te gaan! Tot ziens, geest! Tot ziens! Pap, mam, ik ben er weer! Sloompie, je bent zo'n fijne jongen. Klik hier om wat meer over netwerken te leren. Klik hier om het spel te spelen. Klik hier om de internetschool te verlaten. Klik hier om te leren. Klik hier om te spelen. Internet. Internet is een wereldwijd netwerk waarmee je informatie uit de hele wereld kunt krijgen door alle computers met elkaar te verbinden. WWW. WWW is de afkorting van World Wide Web. Het is een wereldwijd informatienetwerk dat plaatjes, video's, geluiden en animaties combineert en dan aan gebruikers aanbiedt op websites. Als je op het WWW surft,
kun je een heleboel informatie krijgen uit de hele wereld. WWW en internet worden tegenwoordig door elkaar gebruikt. Domeinnaam. De domeinnaam is het adres dat we kunnen zien op internet. Zoals bijvoorbeeld www.kidzone.nl. In het algemeen zijn er de volgende regels om een website een naam te geven. Servernaam. Organisatienaam. Organisatietype. Land. Voorbeelden van landencodes: Nederland, NL. België, BE. Duitsland, DE. En Engeland, UK. Een ander voorbeeld: EU. Dit geeft Europese organisatie aan. IP-adres. Net als iedereen zijn eigen adres heeft, heeft op internet ook iedere host zijn eigen adres, aangegeven met nummers. Deze nummers noemen we een IP-adres. Bijvoorbeeld 194.235.125.46. Dit adres komt overeen met het websiteadres www.yahoo.com. DNS. Domeinnaamserver. De functie hiervan is een domeinnaam te vertalen in een IP-adres dat herkend kan worden door computers. Communicatieprotocol. Geeft regels voor het verzenden van gegevens op internet. Zo kunnen gegevens tussen verschillende modems verzonden worden. FTP. De belangrijkste functie van FTP is bestanden naar verschillende computers die aangesloten zijn op internet te versturen. ISP. Internet Server Provider. Dit is een hulp voor online toepassingen. Voordat je online kunt gaan, moet je een ISP-account aanvragen. Bijvoorbeeld als je zelf op internet wilt gaan, moet je een computer, een modem en een telefoonlijn hebben. En moet je een ISP-account bij je lokale internet service provider, een soort telecomkantoor, aanvragen. Ten slotte moeten deze hulpmiddelen met elkaar verbonden worden. Dan kun je op internet gaan. Modem. Met een modem aangesloten op de computer kun je een telefoonlijn gebruiken om online te gaan. Het is net een vertaler die de gegevens van een computer vertaalt in de signalen voor een telefoonlijn en omgekeerd. Zo kan de computer gegevens via een telefoonlijn ontvangen en versturen. Internet Connectie Wizard. Deze wizard, tovenaar, is een hulpmiddel dat gebruikers helpt verbinding met internet te maken. Als je de aanwijzingen opvolgt, leer je stap voor stap hoe je verbinding met internet moet maken. Dialnet. Een manier om met de internethost verbonden te worden door te bellen. Browser. Als je informatie op internet wilt bekijken, moet je een browser gebruiken. Het helpt je verbinding te maken met een website en biedt plaatjes, woorden, geluiden en animaties aan voor de website. Bekende browsers zijn Internet Explorer en Netscape Navigator. Website. Dit is een netwerkstation dat bestaat uit een heleboel webpagina's en geeft heel veel informatie. Webpagina. Dit is een pagina die je kunt zien als je een website via een browser bezoekt. Homepage. Dit is de eerste pagina die je kunt zien als je naar een website gaat. Vanaf hier kun je een heleboel informatie op deze website ontdekken. Hyperlink. Als de cursor op een webpagina verandert in een handje, als je met de cursor over sommige plaatjes en woorden heen gaat, is er een hyperlink. Als je erop klikt, ga je naar een andere webpagina. Met een hyperlink kun je onmiddellijk van bijvoorbeeld een Nederlandse naar een Amerikaanse website gaan. URL. URL is de afkorting van Uniform Resource Locator. Het geeft een adres van een webpagina op internet aan. Bijvoorbeeld www.muziek.nl. Dit is een standaard URL. Het geeft aan dat je naar de website www.muziek.nl kunt gaan door een Hypertext Transfer Protocol. Adresveld.
Dit is het veld op de webpagina waar je het URL-adres invoert. Bijvoorbeeld typ www.muziek.nl in het adresveld. Druk dan op de Enter-toets en je bent verbonden met www.muziek.nl. Je kunt ook gemakkelijk naar pagina's gaan die je al bezocht hebt. Gebruik hiervoor de vorige en volgende knoppen. Webpagina updaten. Klik op de vernieuwen knop. Zo weet je zeker dat je de laatste versie van de pagina hebt. Wat moet je doen als de webpagina niet lang in beeld blijft als gevolg van netwerkproblemen? Klik op de stoppen knop en open de pagina opnieuw. Voor dit laatste kun je ook op de vernieuwen knop klikken. Favorieten. Hier kun je je favoriete webpagina-adressen verzamelen. Om hierin een webpagina te verplaatsen, hoef je alleen maar op de favorietenknop te klikken. Zo kun je voortaan heel gemakkelijk naar je favoriete webpagina gaan. Stoppen. Hiermee kun je het versturen van gegevens over het netwerk stoppen. Bijvoorbeeld bij netwerkproblemen of een fout adres. Zo spaar je tijd. Zoeken. Een zoekmachine is een hulpmiddel om heel snel informatie op internet te vinden. Je hoeft nu alleen maar een paar trefwoorden in te typen. Downloaden. Download wat woorden, software of plaatjes op je diskette of harde schijf. Offline werken. Als je de gewenste informatie ontvangen hebt, kun je deze webpagina met offline werken bekijken zonder dat je met internet bent verbonden. Zo spaar je geld en tijd. Wat kun je doen op internet? Surf op internet, zoek informatie, verstuur en ontvang e-mail, chat, download, koop iets enzovoort. E-mail, oftewel elektronisch mailtje. Dit is een brief dat je met je computer maakt en verstuurt. Het versturen van het mailtje duurt maar enkele seconden, zelfs als je het naar het buitenland verstuurt. Hoe schrijf je een e-mailadres? Typ eerst de gebruikersnaam in. Voeg dan een apenstaartje toe en daarna de naam van een elektronische postbus. Bijvoorbeeld slompie@internetwereld.net. Slompie is de gebruikersnaam en internetwereld.net de naam van een elektronische postbus. Slompie vind je dus bij de host internetwereld.net. Het teken A wordt apenstaartje genoemd. SMTP POP. SMTP is Simple Mail Transfer Protocol. Het wordt gebruikt om e-mail te versturen. POP is Post Office Protocol. Het wordt gebruikt om e-mails te ontvangen. E-mail ontvangen en versturen. Je kunt een nieuwe e-mail maken door op de Nieuw knop te klikken. Klik dan op de Verzenden knop. Als je een e-mail ontvangt, klik dan op de Verzenden ontvangen knop. Attachments. Je kunt elk bestand in je mail voegen en verzenden. Dit zijn attachments. Het kunnen bijvoorbeeld plaatjes, videobestanden, programma's of spelletjes zijn. Klik voor een attachment op de bestanden invoegen knop. Zend e-mail naar een heleboel mensen tegelijk. Dit kun je doen door een heleboel kopieën te maken of door een heleboel e-mailadressen in het adressenveld in te voeren. Maar er moet wel een puntkomma tussen de e-mailadressen komen. Mailbom. Sommige mensen ontvangen gemene e-mails waardoor ze geen e-mail meer kunnen ontvangen en versturen. Onderwerp e-mail. Dit is de titel van een e-mail, zodat de ontvanger een idee krijgt waarover het mailtje gaat. Chatroom. In de chatroom kun je op internet kletsen, chatten. Je kunt met andere mensen kletsen door woorden in te typen. Je kunt onderwerpen kiezen waarover je het wilt hebben. Hoe kun je in de chatroom kletsen? Typ de woorden in het informatieveld. Klik dan op de praatknop. Dan worden jouw woorden verstuurd. Schuilnaam. In het algemeen gebruikt niemand zijn of haar echte naam in de chatroom. In plaats daarvan wordt vaak een schuilnaam gebruikt. Expressiesymbool. Hiermee kun je laten zien of je bijvoorbeeld blij bent of juist niet. Bijvoorbeeld,
dubbele punt streepje hekje sluiten is een lachend gezicht. Dubbele punt streepje hekje openen is een huilend gezicht. En 8 streepje hekje sluiten is een gezicht met een bril. BBS, Bulletin Board System. Het is een openbaar prikbord waarop iedereen zijn berichtjes kan achterlaten en met anderen kan kletsen. NNTP, Net Nieuws Transfer Protocol. Het beschrijft de verbinding en het overbrengen van informatie tussen iedere netwerk nieuwsserver en tussen een netwerk nieuwsserver en een cliënt. Nieuwsgroep. Een nieuwsgroep is een plein op het internet waar je informatie met elkaar kunt delen en ideeën aan elkaar kunt doorgeven. Er zijn duizenden onderwerpen. Kunst, wetenschap, godsdienst, handel, computer, onderwijs enzovoort. Je kunt lid worden van de onderwerpen waarover je meer wilt weten. Lid worden van een nieuwsgroep. Als alle nieuwsgroepen zijn gedownload, kun je een nieuwsgroep kiezen en er lid van worden door op de betreffende knop te klikken. Er zijn 2 soorten nieuwsgroepen, gratis en niet gratis. 1 gebruiker kan van verschillende nieuwsgroepen lid worden. Nieuwsgroep lezen. Klik op de naam van de nieuwsgroep die je wilt lezen. Dan zie je de titel ervan in het onderwerpveld. Nadat je erop klikt, kun je deze nieuwsgroep openen en lezen. Plaats je mening in de nieuwsgroep. Je kunt je mening in de nieuwsgroep plaatsen door een mailtje te sturen. Kies eerst de nieuwsgroep, klik dan op de Nieuw mailtje knop en zet je mening in het mailtje. Druk tenslotte op de Verzenden knop om je mailtje te versturen. Dan wordt je mailtje naar de nieuwsgroep gestuurd. Netmeeting. Dat wil zeggen dat gebruikers op internet rechtstreeks met elkaar kunnen praten via een microfoon en een luidsprekertje. Ze kunnen elkaar zelfs zien als ze een camera hebben. Je kunt ook met je vriend praten door woorden in te typen. Bovendien bevat het een programma waarmee je plaatjes kunt tekenen. Elektronisch schrijf- en tekenblok. NetMeeting bevat een elektronisch schrijf- en tekenblok dat op het Painter-programma in Windows 98 lijkt. Je kunt hier plaatjes tekenen, woorden intypen en plaatjes laten zien. Je vriend kan dit ook allemaal zien. Oproepen. Als je met iemand wilt kletsen, moet je hem in NetMeeting vragen of hij dat ook wil. Je moet hem oproepen. Je kunt je vriend alleen oproepen door op zijn e-mailadres te dubbelklikken. iPhone. Dit betekent dat je met anderen op internet kunt spreken met behulp van een microfoon en een luidsprekertje. Je hoeft nu alleen maar het lokale tarief te betalen in plaats van het dure interlokale tarief. Vergeleken met NetMeeting kun je met iPhone de andere persoon niet zien. Netvirus. Dit is een virusprogramma dat door sommige mensen met opzet op internet verspreid wordt. Je computer kan, zonder dat je het weet, met het virus besmet worden als je bestanden downloadt of e-mail ontvangt. Er zijn verschillende soorten virussen. Bijvoorbeeld CIH, I Love You enzovoort. Neem voorzorgsmaatregelen op internet. Je vindt een heleboel onzin en leugens op internet. Denk erover na en geloof niet alles. Als je internetvriend je een uitnodiging stuurt voor een bijeenkomst, ga dan niet zonder je ouders. Voordat je iets van internet downloadt, gebruik dan eerst een antivirusprogramma. Kinderen moeten geen pagina's bezoeken die niet geschikt voor ze zijn. Als iemand je op internet een geweldig baantje of cadeau aanbiedt, moet je heel voorzichtig zijn. Als iemand je op internet vraagt jouw naam en die van je school te geven, doe dit dan niet. Vertel je persoonlijke wachtwoord niet aan andere mensen. Berg je persoonlijke gegevens op, zoals plaatjes en creditcards. Internet. Internet is een wereldwijd net. Wat is www? A. Wereldwijd informatieweb. B. Elektronische postcode. C. Websiteadres. Ja!
Wat voor nummer moet je aanvragen voordat je online gaat? A. Een ID-nummer. B. Een ISP-accountnummer. C. Een bankrekeningnummer. Ja! Wat voor hulpmiddel heb je nodig als je thuis online wilt gaan? A. Een modem. B. Een recorder. C. Een satellietantenne. Ja! Wat is een IP-adres? A. Thuisadres. B. Adres van een computershop. C. Internetadres. Ja! Wat is de functie van een modem? A. Gegevens berekenen. B. CD's branden. C. Gegevens versturen via een telefoonlijn. Ja! Wat is FTP? A. Mogelijkheid om te kletsen. B. Regels om mailtjes te versturen. C. File Transport Protocol. Ja! Wat is ISP? A. Internet Service Provider. B. Telefoon Service Provider. C. Modem Provider. Ja! Wat is een domeinnaam? A. Het adres dat we op internet zien. B. De landencode op internet. C. Naam van de chatroom. Ja! Hoe kun je zien dat het om een Nederlandse website gaat? A. NL. B. Com. C. BE. Ja! Wat is de code voor Duitsland op internet? A. NL. B. UK. C. DE. Dat is fout! Wat is internet? A. Een telefoonnetwerk verbonden met de hele wereld. B. Een computernetwerk verbonden met de hele wereld. C. Een elektrisch netwerk verbonden met de hele wereld. Ja! Wat is de belangrijkste functie van de... Thank you.